In Oudenaarde, zoals je zei, heb je al een beetje een allusie gemaakt op de locatie hier. Je kunt geen betere plaats hebben dan in de schaduw van de finish van de Ronde van Vlaanderen. Of omgekeerd, ligt de finish in de schaduw van Bpost. We zullen nog zien. Maar ook van mijn kant zeer blij natuurlijk met de investering die hier in Oudenaarde gedaan wordt. Oudenaarde, stad van de Ronde van Vlaanderen, van bruin bier, maar ook het economisch knooppunt van de Vlaamse Ardennen. En natuurlijk zeer blij dat je gekozen hebt voor lokaal ondernemerschap om dat hier te bouwen. Dat het ook inspirerend geweest is voor de verdere gebouwen die Bpost gaat plaatsen. We zijn denk ik allemaal in de streek samen met Wie. zeer fier dat het zo kan gebeuren. Allusie gemaakt op het feit dat ik ook minister van Digitale Agenda ben en dat wij soms wel eens een discussie hebben over de toekomst van de brief en welke economische activiteit daaraan vasthangt. Maar ik hoop ook dat u de voorbije week toch gehoord hebt dat ik heel veel belang heb aan een sterk postbedrijf. En ik denk dat in ons land een sterk postbedrijf bijzonder, bijzonder belangrijk is. Bijzonder belangrijk ten eerste voor haar werknemers. Bpost is een beetje afhankelijk van hoe dat je meet de grootste werkgever van het land. De grootste vraag is of je Infrabel en de NMBS samenneemt, dan zijn die groter. Maar in feite moet je ze volgens mij apart nemen, dan is Bpost de grootste werkgever van het land. En een belangrijk werkgever die kansen geeft aan jonge werknemers. Die kansen geeft aan mensen om eerste stappen te zetten in de arbeidsmarkt. En een bijzonder moderne werkgever. En ik denk dat dat toch een zeer belangrijk element is. Dat is de eerste reden waarom een sterk postbedrijf belangrijk is in ons land. Ten tweede, denk je dat een postbedrijf belangrijk is voor haar klanten? En haar klanten die communiceren misschien meer en meer met bits en bytes, maar die communiceren ook op een andere manier. En wij communiceren met boodschappen. Maar meer en meer communiceren we ook met dingen. E-commerce is daar een deel van. Maar een bedrijf als Bpost, dat eigenlijk die laatste schakel is in dingen aan elkaar te bezorgen tussen burgers, maar ook tussen bedrijven, ziet eigenlijk overal ter wereld dat het belangrijker en belangrijker wordt. En dus daar een sterk bedrijf hebben, ik hoop dat ik niemand daar niet van overtuigen. De derde reden is lokale verankering. Ik denk dat we onze Nederlandse vrienden daar niet meer moeten van overtuigen. Maar een sterk postbedrijf hebben met een beslissingscentrum in ons land, denk ik wel een zeer belangrijk element is. En ik ben eigenlijk een zeer fiere minister, bevoegd voor Bpost, ook voor Proximus. Te zien dat wij vandaag overheidsbedrijven hebben die de toekomst in de hand nemen en niet de toekomst moeten ondergaan. Die zelf actie nemen en niet een passieve acteur daarin moeten zijn. Je hebt de voorbije maanden verschillende acquisities gedaan. De discussie van de voorbije week is natuurlijk degene waar het meest over gesproken wordt, maar eigenlijk in de luwte is Bpost al maanden aan een stuk bezig om zich te versterken en zich ook te moderniseren op het gebied van operaties. Wat we hier zien is daar één deel van, ook een nieuw postverkeercentrum in Brussel. En er zullen er nog vele komen. Dus ik sta hier als een bijzonder fiere minister, gevoegd voor Bpost en ook gevoegd voor de postmarkt. Het is een beetje een mondvol de titel die ik heb. Waar ik zou willen mee afsluiten is... Wat u hier ziet is wat men noemt de hardware. Dit is het gebouw, dit is de infrastructuur, dit zijn de machines. Elk bedrijf of elke organisatie, uiteindelijk staat of valt het met haar medewerkers. Hoe industrieel het ook is, hoeveel investeringen je ook moet doen, uiteindelijk zijn het de mensen die het doen draaien. Vanaf zaterdag, heb ik begrepen, wordt het tegen gebruik genomen. Ik zou daarmee willen afsluiten. Er is toch geen mooiere dag dan 13 juni om dit actief te komen gebruiken. En ik hoop echt van harte
dat 13 juni de dag is waar we het hier en masse samen gaan kunnen gebruiken. Proficiat aan het ganse team, proficiat aan degenen die het gebouwd hebben. Bijzonder fier en ik hoop voor alle medewerkers van Bipo's hier komen werken dat ze even fier mogen zijn als ons op dit nieuwe gebouw. Dank u wel.